Veel zijn nog veel wie hier Dankfast bij Lebenswasser krijgen. En ik dacht, ik wil deze werk schon duiper wie een beetje ondersteunen. En soms van de arbeiders die bij Lebenswasser krijgen vragen wat ze dankbaar voor zijn. Ik zie dankbaar voor mijn gezondheid. Ik zie dankbaar voor mijn familie en die gezondheid. En ik zie ook dankbaar voor de kerk waar we kunnen van part zijn, de vrienden wat we hebben en voor wat God heeft in ons leven gedaan. So ik zie dankbaar voor mijn kinderen, Zacha, en voor muziek en roadtrips. Ik zie dankbaar voor de vele vrienden allebei. We hebben een als ik andere chande naar allebei. Weervolle vrienden met wat een kan te doen. Ik zie sehr dankbar für die Arbeit, die ich hier habe, die Lebenswasserkirche, und ich kann schaffen, den Gott in Richtung gehen. Ich bin sehr dankbar, dass Freiheit hier in diesem Land ist und dort ist es dort einfach Gemeinde da, wo immer wir hingehen können. Ich bin dankbar für meine Frau, für uns befriedet Leben. Ich bin auch sehr dankbar für was wir hier können bei der Kirche tun, wenn wir creative Dinge tun, dass die Möglichkeiten, was wir hier zu haben, sehr dankbar für das. Ik zie dankbaar voor een fijn huis waar je kan aanvoeren na een lange dag en waar je kunt thuis en makkelijk veilen. De zomer kunnen in goede schaffen en een familie voeren met Duitshulp zijn en ook reizen. Ik zie zeer dankbaar voor de gezondheid wat ik kan hebben en dat ik kan hier bij de kerk met helpen. Ik zie zo dankbaar voor al die personen die God heeft in mijn leven. Mijn vrienden, mijn familie, die zijn trouw met mij en die helpen mij. Ik zie zo dankbaar voor die. Ik zie zeer dankbaar voor dat we vrede hebben hier in onze gegend. Onze wereld die brandt, wat ik zo veel Arjen in de wereld, maar hier hebben we vrede. Dus ik zeer dankbaar voor. Ik zie dankbaar voor mijn familie en vrienden. Er zijn werkelijk zoveel dingen waar ik kan voor dankbaar zijn. Ik persoonlijk ben zo dankbaar voor mijn vrienden, die kan leven doen, voor de arbeid wat ik heb, voor de kerk waar ik kan methouden, voor mijn vrienden en familie. En werkelijk, de lijst gaat zo lang. Er zijn zoveel dingen waar we God kan dankbaar voor zijn. So mijn vraag voor die is, wat bent u dankbaar voor? Schrijf ons wel een Sache dat je onder dit video, laat ons wel weten hoe du voor dankbaar bent. Zo veel dank voor deze video kijken. Schrijf het voor de mijn vrienden en familie. En we zien ons nächste week.